Dag dames en heren, we stonden vandaag op de Bemelweg voor de residentie van Zine Hoe Genoeg Lustigheid, Prins Harry de Nierse. We leren alles over hem kennen in het portret van Prins Harry de Nierse. Hoeglustigheid, welkom in uw eigen prinselijk paleis. Dat klinkt natuurlijk een beetje raar om uzelf welkom te heten in uw eigen huis. Je woont Rentje Maastricht. Echt op de rand, hè. Echt. Als Maastricht een platte chef was geweest, zou ze achter met een tuin ervan afvallen. Moet jij al lang? 2 jaar gewoon vrij nu, just op de kop af. Laten we even bij dat begin beginnen. Ja. Voor de lui die het niet kennen, het zal ons niet veel zien. Wie zit hier? Wie is er gezin samengesteld? Hoe komt je vanaf? Etcetera. Ja. Ik ben Horry Oxenbach, geboren in 1971 op de Ruttensingel in het Blauwdorp boven de slachterij. Ik was de jongste zoon van Jo en José. Ik heb nog een oude broer, Frans, en een oude zuster, Monique. En we hebben een bijzonder leuke, hechte familieband. Ook de ganse familie komt echt uit een slachtersfamilie. Van mamskant en van papskant. Alleen maar slachters. Dat zou ik eigenlijk dus ook moeten gebeuren. Je hebt toch de opleiding nog gedaan? Naar Utrecht gegaan, naar de middelbare school op Veldeke gezeten. En toen heb ik in Utrecht de slachtersopleiding gedaan. En vol goede motorslachterijen. Maar al snel bleek dat ik liever om 4:30 naar bed ging en om 4:30 zou moeten opstaan. Dus heb ik dat ingeruild voor het horecaleven. Ja, is dat wat altijd een beetje heeft gekropen in op Ja, ik heb altijd, ook toen ik bij papa en mama de slachterij werkte, heb ik altijd in de Dikkerdragonder heb ik met gewerkt, in het tribunaal heb ik gewerkt, bij Van Bommel heb ik gewerkt. En dat zat gewoon erin. Op de slachterszaal hadden we in de kelder een café liggen, een studentencafé. Ja, daar word je goed beter van. Dus het zat er gewoon aan te komen. Ja. En toen heb ik in 1997 ben ik professioneel aan de slag gegaan in de horeca. Bij de Knijnspiep heb ik gewerkt, maar ook bij Hans van Wolde. Bij Beluga heb ik een jaar gewerkt. En ik heb in 1998 ben ik toen bij Savage Café begonnen. Ja, dat was geweldig en toen is dat 2 jaar gegaan. Je bent getrouwd? Ja. Prinses Diana? Ja. Kunt je over haar vertellen? Toen ik 22 jaar was, kwam ik Diana tegen. Ik was meteen slaagverliefd op haar. Die even achter haar moeten lopen. Wie is dat ook behuurd en met gaf niet meteen toe. En in 1995 zijn we getrouwd, dus ze was een hele lange tijd al bij hen. En ja, het is gewoon geweldig van me, heel goed hopelijk. We houden ontzettend veel van hen. We hebben 2 ontzettend leuke kinderen, Pepijn en Iris. En hij in een paradies hebben we voor ons plek nu echt wel gevonden. Boeverij zien natuurlijk. Je ziet nu hoeglustigheid van Goed Maastricht. Een droom nu gaan. Absoluut. Altijd dat geweest. Ja, als iemand me vroeg van, is dat wel niks voor dich? Zeg ik, ja, dat zou ik zeker wel een keer willen, ja. Heb je goed gedacht dat het zoiets zou komen? Ik bedoel, er gingen natuurlijk ook altijd verhalen rond van, een hoeglustigheid kan nooit zijn eigen koffie hebben. Ja, dat heb ik ook gedacht. Van, dat zal een van de rijen zien. En dat was natuurlijk niet dat iemand in een situatie komt hoe ze nagekeken wordt van, dat wordt commercieel uitgebuit of zeg allemaal. Maar ik wil proberen ook echt hoeglustigheid te zien in mijn eigen persoon, als niet als de kastelein van de Vogelstruis. En dat wil ik ook echt uitdragen, door zoveel mogelijk ook bij iedereen langs te gaan. Laten we eens teruggaan naar dat punt tot u benaderde. Wie ging dat? De telefoon ging, nee, mijn naam niet. Ja, beste alleen? Ik zeg, ja. Kent ze weg? Ja. Dan kom ik dich nu horen. En je wist wie je aan de telefoon had? Of? Ik wist wie ik aan de telefoon had. Ik ging naar de deur toe. Mijn vrouw die was boven een vrijgelen met de kinderen. Ik zeg, ja, naar de tempeltjes komen me holen. Het zal wel iets. En ze ging door met vrijgelen, want ik heb dat ieder jaar al gezegd. Dus de deur ging open, de deur ging toe. Ze loerde uit de slaapkamer uit. En ze zag ik wegrijden in de auto. En toen wist ik, ja, dit is geweest. En dan viel je voor jezelf ook gelijk binnen van, nu is mijn jaar. Nu is mijn jaar. Gebeurt mijn jaar. Nu gaat het gebeuren. Zo 23 december wordt me gevraagd en dan komt de kersttijd, 24 december. En die tijd moest alles met de gezinnen, de familie deelt. Behalve dat ding, dat kost dus niet gedeeld worden. Hè. Dus dat was wel lastig, moet ik zeggen. Wie heb je dat kunnen verbergen? Ja, achteraf gezien goed, we waren zo onzeker dat we verdachten dat we ons al een paar keer versproken hadden. Maar ja,
dan niks in de gaten. Nee. En dan breekt hij grote dagen aan, afgelopen zondag. Ja. Wie ging die dag? Rustig begonnen. Was ontzettend goed begeleid door de Templiers. Eerst moest ik natuurlijk naar mijn zaak. Want ik moest bepaalde lui instrueren wat ze moesten doen. Want zodra mijn personeel al ging vragen of vraagtekens ging stellen bij mijn afwezigheid, ja, dan donderde het spellen in. Dus ik heb Gilbert, ja, die viel helemaal van zijn stoel af. Die heb je maar vertellen. We hebben van zo besproken, we hebben daar een plan voor opgemaakt wie we dat zouden doen. Dat is perfect goed gevoerd. En daarna heen naar huis, word ik ontvoerd. En dan met rust wordt mij begeleid. Stapje voor stapje, zeefje voor zeefje, naar de uitroep. De commandant van de Kakkerpiepers is bij het trapje van de Monsard aangekomen. Het geweer wordt gepresenteerd en ik zeg dat er niet te wachten om de bühne op te komen. En dan richting de markt. Ja. Wie dat masker afging, die onlooiing, zag je wel het. Jawel, dus de sterkte van mijn glazen is niet zo goed dat ik niks kan zien. Maar ja, als ik mijn bril had opgaf, was ik gewoon bang dat ik hem zou kwijtraken onder het springen. Ik denk dat dat wel een goede beslissing is geweest. Dat was echt een onlooiing. Maar echt een onlooiing, dat kun je wel zeggen. We hadden ook inderdaad die 4 weken stilte wat toen eruit kwam van nu maak het. Ja, dat is een gevoel van de adrenaline die ik hem troeit en de vreugde die ik hem troeit en dat maakt ze het nu delen. Maar dat is ook een stukje prestatiedrang. Nu wil ik het gaan doen. Hè. De wets dat ze dan moest gaan spreken. En dat is niet iedere dag dat ze dat voor een paar duizend leden is. Dus dat is natuurlijk ook wel... Had je dat van tevoren al voorbereid van zo wil ik dat en dat wil ik gaan zeggen? Ja. En kumpelt er dan ook zo uit wie je dat... Ik heb de zinnen die ik opgeschreven had en gerepeteerd had, ze zien ze niet goed gekomen, maar de onderwerpen wel. En dat is dan toch het belangrijkste. Ja, je zit, behalve tot je een fijn plekje hebt gevonden, ook een beetje een hobbyboer. Kun je dat zo zeggen? Ja, agrariër hè. Ja. Dat is iedere ochtend hetzelfde ritueel en iedere avond. Nee. Dan ga ik op mijn vriendjes touwen. Ja, wie herkennen ze u? Kom maar eens kijken voorzien. Zorgnamen gegeven? Ja. Dit is Brownie, dat is Roosje, Wally, Sproet, Chesto, Coco. En de namen zijn gegeven door de kinderen. En die weet ik niet meer. Hele lastige, kom. Zien er ook een beetje hoesdieren voor u geworden? Ja, zeker weten. Dus, vooral die twee, die hebben we met de fles goed getrokken. Want die waren vorig jaar zijn die geworpen. En toen waren het -15 die nacht. En vooral die ooi had als veer gekregen. En was 2 doodgevroren. Zo. En toen hebben we ze met de fles goed getrokken. En toen het goed ging met ze, toen zag mam shit me doen en die viel die hem. Zo. Dus dat zien we wel speciaal bij zich. Die hebben een speciaal plaats in de familie. Ja. Wie kun je eigenlijk op om scherp en hinnen te houden? Nou, toen Vera het huis gekocht had Ludo had al sharp. En hij zag, ja, je kunt ze wel verkopen. Ik zeg, ja, laat me eens proberen. Ik vind het wel leuk en dat was eigenlijk liefde op het eerste gezicht. Ik vind het heerlijk om mijn beesten bezig te zien, heerlijk met de natuur bezig te zien. Ik heb ook veel fruitboom en ja, dus hij is gewoon schitterend. Nee, geen ei.
Ik wou je zeggen, het bekend Edemurgen natuurlijk Geers Eikes. Ja, het seizoen is er niet gans gewoon begonnen. Eén keer in de 2 dagen hebben we voor 1 Dat zien nog pas in van maart vorig jaar. Dus dat Liggen nog geen roet, geel en groen ei? Nee, Pasen. Ja, dat worden biscuits. Ja, zo heb ik nog een hobby, hè. Dus, dat is muziek maken. Dat heb ik ook. Ik speel ook in een orkestje, via Cumulus. Dat is geweldig. Spelen in een band, de cursus. En wat had je gedaan voor muziek maken? Toch een beetje aan de stevige gitaarmuziek. Dat is verrassend, dat dingen niet te vol achter je hoed horen. Ja, maar dat is ook gewoon alleen maar voor mij. Dus, en hoe moeten we daar aan denken als je zegt stevige gitaarmuziek? Ja, Foo Fighters, Kings of Leon, dat zien toch wel, dat vind ik wel heerlijk om naar te luisteren. Ook wel afschakelen. Alleen luisteren of kan je al wel eens loeren? Ik ben nog gewoon gekeken al een paar keer. Ik heb ze allebei al gezien. Met een Pukkelpop met Pepijn, mijn zoon, die was toen 10 jaar, in mijn nek naar de Foo Fighters. Knallen? Ja, knallen. De muziekkamer. De muziekkamer. Heerlijk. Is het ook weer een afschakelmomentje voor u? Afschakelmomentje. Morgen repeteren. Hè. Dat is wel een beetje fatsoenlijk voor de dag komen. Komt de band heen naartoe? En ik heb een week repeteren bij Cumulus. En dan heb ik heb ik nog drumles van Rian Parsman. En zo. Tot alleen drummen of dat alleen die instrumenten nee, bespelen? alleen drummen. Ja, dan ben ik wel eens benieuwd wie dat gaat klinken. Zo eens mag je huren wie het nu van Slavens liedje klinkt van Zien hoe gelustig op de drum. Die zingt iets peu, dat is prima. Dan nog wel even meneer Jans. Dat lijkt me verstandig, ja. Zal ik hem aanpakken? Zo. 1, 2, 3, 4. En gaat het dan als jij zit ook met de koptelefoon op met luisteren muziek? Ja, dat lekker. En dan proberen zo goed mogelijk de plaat met te spelen. Ja, gelukkig wat veel nee weten is dat dit eigenlijk het kloppend hart van de struis is bij u thuis. Voor wat betreft het eten. Voor wat betreft het eten wel, ja. Ja, dus voor de echte behoefte aan een productieruimte voor het eten te maken. Want de keuken in de struis? Die zijn toch te klein. Hè? Dus dan komen de bestelbon binnen en dan hebben ze juist de unnenstop op staan, dan moet die er vanaf erop. Dat ging dus niet. Dus nu maken we vrij alles fijn voor. En ja, toen ik dan toch bezig was, ik denk dat ik het net zo gezellig maken tot ik ga nog een keer met een paar vrienden kan zitten. Ja, en ik zei dat toch, is dat een beetje de oude tafel van de slachtersfamilie vanuit Toes? Die is niet vanuit de familie, die heb ik heel lang nog gezocht, toen ben ik in Brabant ergens gaan horen. Maar zo gaat dat is wel heel typerend en herkenbaar van mijn familie natuurlijk. Daarvoor wou ik dat ook per se hebben. Maar toen ik altijd een beetje slachter. Nu krijg je nou nog veel bezoek Toes met deze dag. Dat gaat voor de Templersfamilie. Ja, dat is dat te zien. En dus, ik denk, dan gaan ze toch eens even, vanavond kregen ze het lekkers. Wat staat er op het menu voor ze? Ik heb voor iedereen een varkenspuut gemaakt. Varkenspuut, die warrel in de jus. Is dat ook het favoriete van Slavens nummer voor u? Vanavond is de slachterszoon. Nou, dat is zeker. Kijk, een varkenspuutjes, je hebt die al zachtjes afgegaard. En dan gaan ze dadelijk insmeren met een lak van bruine suiker en de aardbeer. En dan gaan ze hem op heel hoge temperatuur de oven in. Vlak voordat ik naar de tempel ga, bakken ze nog even krokant. Geef niet meer varkens, al die niet verhangen. Je hebt bij heel veel kookbeuk staan. Zit je nog mee hospes van de koffie of zit je toch een beetje de kok van de koffie? Nou, koken en ja, gewoon bezig zijn met eten in zijn algemeenheid, dat vind ik gewoon geweldig. Het is Toes altijd bijgezeten, vroeger in de slachterij. Het ging altijd over eten, in welke vorm dan ook.
En ja, kookboeken zijn nog een passie van me. Om zoveel mogelijk kennis te vergaren. Prachtig om te kijken. Horen me bezig zijn. Nu heb ik stiekem al een boek te goed gepakt. Ik zag dit stond het. Verdienen mijn aandacht. Dat is een speciaal boek, zag je. Ja, dat is, dit wordt mijn kookboek, dat is het al een uur. Alles wat ik dus echt daadwerkelijk uit of op internet of vooral ook van mijn ouders leer, en dat wil ik gewoon ook opschrijven. Onze tradities niet verloren laten gaan. Maar dan probeer ik het ook wel leuk te maken. Dat is het. Dat is al aardig gevuld. Ganache. Is er nog wat je wilt gaan uitgeven op den duur? Als het gevuld is, zo van delen met de lui? Geef hem een keer aan. Ja? Ja. Zo het duurt. Zo wie dat weer. Ja, gelukkig van uw prinselijke residentie naar uw werkpaleis, de hoeskamer van Maastricht. Vult u dat voor uzelf als hoeskamer? Ja, dat is, ben ik toch wel heel veel van mijn tijd. Hè. En is dat dan achter de buffet of dan toch op andere plaatsjes? Zeker ook achter het buffet, maar de organisatie vergt wel dat ik steeds meer en meer administratief organisatorisch bezig ben. Ook met de catering erbij. Het vergt allemaal geen tijd, maar het is prachtig werk. Ja, wie al bij uw prinselijk pleesje zag, het werk came ik ben hier vanuit. Mag ik even gaan loeren? Kom eens kijken. Het zien we nog wel geen trapjes hoeglustigheid. Ja, dat helpt de conditie gehad. Hè. Dus hij zien we op het epicentrum van de struis. Ja, hij wordt het allemaal georganiseerd. Dan zit ik Er hing Dus- nogal gaat. Ja, behoorlijk hè. Heet alles een verhaal eigenlijk? Of, Alles in de verhaal. Ja, dit vond ik gelegen op. Dit is natuurlijk het verhaal van Ante Jouwertrek. Dat is ja, schitterend hè. Met een kameraad. 2013 is een jurken de neven. Ja, dat is toch beter kunnen voorbereiden. Hè. Dat is Tommy Aanmakers, wat er toen de voorspellingen deed, zeg maar. Het orakel van Maastricht. Ja. Geen wordt er ook bij genoemd. Ja, schitterend hè. Ja. Ja, maar hij heb ik toch wel heel dik aan moeten kijken, dat kan je je voorstellen. En kan je je toch voorstellen, in de afgelopen weken dat ik gewerkt heb en nog dik met lui samen vergaderd, we zitten allemaal lekker bijeen. En ik zit dan altijd vanaf die plek en ik moest continu naar loeren en dan niks zeggen. Hè. Dan blijven doorgaan, dat was wel heftig moet ik zeggen. Ja, en nog de kunst in de café is er natuurlijk ook buurlijk vastelavond doet. Wat is dat voor schilderij? Dit is de winnende inzending van Jack Freek. We gaan toen met een comité hebben we allemaal inzendingen bekeken wie het nieuwe wandschilderingen mocht maken. En Jack heeft met dit gewonnen. Ja, want dat is een paar jaar terug is er aan de struis ganse nieuwe wandpanelen rond de vastelavond. Ja, daar huren ook altijd de prinsportretten bij. Strak hangt je in haar eigen café. Is dat niet raar? Nee, dat is niet raar. Dat is bijzonder. Dat is nu een moment waar ik nu al eigenlijk een beetje werk van wil. Ik denk dat is toch wel een ding dat een zeer emotioneel monument wordt. Dat ik daar ook tussen mag hangen. En dan ben ik staan door mijn peet nog schilderd. Ja. Het maakt echt een cirkel rond. Ja, dat is allemaal wet. Het is gigantisch. En dit is mijn plek staan. En dan zit ik hier en dan, ja. Zo'n zoetje volgens mij, zo'n cultuur van gans Maastricht. Ik denk het ook wel, hè. Het is prachtig hier mee te zitten. Een beetje rommelig zo, maar ik ben nog de enige die alles kan vinden. Hey. En dan moet ik sowieso werken gewoon. En dan moet ik een beetje geïnspireerd raken door alles wat om me heen gebeurt. Ik denk toch wel een aardig idee hebben gekregen van wie uw werkdagen en privésituatie eruit ziet. Ik wil er heel erg hartelijk voor bedanken. En alvast een super fantastische Tito wensen in die komende 3,5 weken wat er nog is. Ik hoop dat je toen ook een beetje niet te weten zit gekomen over de persoon achter Prins Harry de Nierse. Ik laat je met rust, ik laat je weer aan het werk komen. Tot de volgende keer. En hier natuurlijk ook. Tot ziens. Schön.